We zijn van een voorzichtige trein heel ton de hectare uitgaan, maar als ik zie wat er nou aankomt, dat is wel veel belovend, dus misschien wel een beetje meer. Op 1 april gie je op een stuk grijde bij Holweg de eerste bleerte jouwer de groen in. En nu wie het dan eindelijk het moment om te rispjen. En dat moet wel even wennen. Het is even oorzaaks gewone jouwer, want dit soort dat liet het hultje los, zeg maar, bij het testje. Dus het is even spannend van, gaan we het juiste moment te pakken, zeg maar. En ja, dan ben we er wel even machinaal nog keer van wat lijkt er nou in de kist en hoe ziet dat er eigenlijk kwalitatief, hoe ziet dat eruit. Maar ik ben net ontevreden, nee, zeker niet. Wat de opbrengst van de rispingen in kilo's van dit gewaaks wezen zal, is nogal afwachtje. De verwachtingen zijn dat we ongeveer 3500 kilo van een hectare hebben. Maar goed, dat is het bruto product. Daarna maken we het schinnen. En ik ben voorzichtig, maar dan denk ik dat er ongeveer 2000 kilo netto van een hectare oerbloot. Dus van 5 hectare 10.000 kilo. De bleerte jouwer is jette dit hier grut introduceerd als de ries van de toekomst. Een soort aannemers binnen enthousiast maken over het product. Dat had eigenlijk ervoor gezorgd dat wij in de eerste 4 weken al een hectare verkocht hebben. Mensen kunnen eigenlijk nu al 5 kilo zakjes bestellen, reserveren van deze oogst. En we gaan natuurlijk in die tussentijd ook wel dingen om nieuwsbrieven en social media om dit product te introduceren op een merken. En ja, dat gaat hartstikke goed. En ik denk dat het zo terug dat wij in dit jaar wel alle 5 hectare zeker kwijt binnen. Ook mensen die de bleerte jouwer voor het eerst proeven, zijn vaak enthousiast. Er zijn best wel veel restaurants die hadden er al mee aan het experimenteren geweest en de reacties zijn wel heel positief. Het is net te vergelijken met ries. Maar goed, ik denk mensen moeten het zelf uitvinden. Maar ja, wat wij tot nu toe weer omkrijgen is echt heel positief. Dus ja, ik ben wel heel blij verrast door. Ja. In Holweg binnen ze er wel uit. Het verbouwen van dit product smaakt het zeker naar meer. Ja, zeker. Ja, jouwer gaat net meer bij het bouwplan bij. Nee, absoluut niet. Volgend jaar weer. En dit eerste seizoen met dit soort jouwer, we hebben natuurlijk al wel wat jaren ervaring met gewone jouwer, maar tot nu toe is dit een heel mooi seizoen geweest, in alle opzichten. Het had mooi gegroeid zonder kunstmest, zonder bestrijdingsmiddelen. We hadden onkruid er mooi onhouden kunnen hebben en een eitje werd gewas. Dus ja, volgend jaar wat mij betreft zelfs nog wat meer dan 4 hectare, maar ik krijg dat de meesten de behoefte om gaan.